Daar is de jong toch weer, is een chille reporter. Accu geleegd, dan maak je de filmtitel. Hoera, hoera, begonnen Charleroi. Dit is shockie hè. Vergeet het niet op. Je moet echt omgeven wat er gebeurt in de hersens van de lui. Ik ben een beetje vergroeid met dat ding, Suus, ik kan niet gewoon niet praten. Je verstaat me gewoon niet zonder dat ding. Goed, scheel en groen. En lol en plezier, burger tot de avond. Nou, ja, de Suus zit daar zonder dat ding.